Het ministerie van Openbare Werken, OW, doet er alles aan om het betaald en gescheiden vuilophaalsysteem beter te regelen. Minister Riyad Noor Mohamed zei gisteren aan journalisten dat de vuilophaal weer gegarandeerd is en binnen enkele dagen alle achterstanden ingehaald zullen worden. Ja, dus als we goed kijken naar het gebied, want het vuilophaal was een beetje landelijk, behalve van die kering misschien, zult u zien dat een groep ondernemers al begonnen is met ophalen. Een andere groep die wacht, die echt geen middelen heeft, die wacht tot vanmiddag. Want er wordt op de rekeningen wordt er nu overgemaakt. Dat is een van de maanden, dus nu zouden de betalingen plaatsvinden. Dus wij gaan 24 uur werken om ervoor te zorgen dat alle vuil opgehaald wordt. Het kan best zijn dat één gebiedje misschien even vandaag niet aan de beurt kan, maar morgen. Maar het gros is al begonnen. Dus we vragen de medewerking. En wij gaan ervoor zorgen dat we gaan weer proberen, want dat is de zoveelste keer al, proberen dat er continuïteit komt in het beleid. En dat we versneld ons betaald en gescheiden vuilprogramma introduceren. De bewindsman benadrukt dat de problemen met de betaling van de ondernemers die vuil ophalen via een versneld model gereguleerd kunnen worden. Uiteindelijk zal gewerkt worden aan het transformeren van het vuilophaalbeleid. Er is één resort in Suriname, resort Blauwgrond, waar gescheiden vuil al maanden tot een jaar, misschien twee jaar, al gaande is. Dat gebied scheidt vuil, maar betaalt nog niet. Wij subsidiëren dat. En dat gaan we omzetten in betaald. Dus daar scheidt men vuil, plastic, kannen, papier en rommel is in een aparte zak. En het wordt apart opgehaald. Dat systeem gaan we introduceren in één keer in het hele land als de Raad van Ministers die ondersteuning geeft. De minister zegt dat er gewerkt kan worden aan de afbouw van subsidie die de staat nu geeft voor vuilophaal. Met dat geld kunnen er andere zaken gedaan worden.